wordt alweer een grieze dag. En dat is de sapvolste. Ja, dan had hij zin het zwier en die houdt het ik zwier. Joen en vannacht, nou dan hebben we toch weer uit toch eens een beetje ruim. Je had vooral voor het tweede pad van de joentijd en het eerste pad van de nacht. En een temperatuur om en bij de 4 of de 5 graden heen. Maar gaande bij de nacht, ik mist en tichte mist, misschien wel 10 tichte mist. Dus warmwaarschuwing voor het verkeer. En de wind is er haast net zwak. Op zijn heest matig krijgt 103 uit zuidelijke richting waai. Morgen we beginnen nog met die kans op mist. Dan hebben we bewolking, een beetje ruim. Misschien ik nog wel een beetje zinnen. Het stelt net volle var, maar ik wil het toch even onjam. En de temperaturen, ja, die zullen morgen uitdagend tussen de 8 en de 11 graden uitkomen. De wat legere temperaturen op de eilanden, on de grote wetterzees, maar om die zomaar heen. En de wat hegere temperaturen verder op de provincie. De wind werd uit zuidelijke richtingen en die is zwak of matig. Zorgen we een maand de nacht, dan krijgen we meer en meer ruim. En manje wil ik daar maar uit trog ruim en lichte ruim. Ik had het fruitzocht op manje een temperatuur. Ik denk zo om bij de zo'n 8 graden heen. En zorgen we dan naar Tizi, is dat een droge dag, komt de zinnen er ridderlijk bij. Hebben we in de nacht misschien wel een graadje frost. En we aanzien zinnen en ik een beetje ruim. En dat vooral dan letter op de dag. De temperatuur gaat op aanzien richting de 6 graden. We moeten manje maar weer even in het waarzien.